Thebe in een campusopstelling. Penthuis maakt hier op dienst uit. Alles is ordelijk, netjes. Er is mooie muziek in rechte maten. Maar over een stuk of 10 minuten wordt daar verandering in gebracht. Nu vragen we ook alvast op uw plaats te gaan staan en heel veel plezier. Weekendlui was afgelopen weekend bij Musica Sacra. Het thema van Roes is Cantus. Acteurs, zangers en muzikanten schonken het bier in en speelden voor en tussen het publiek het spel van drank, macht en verleiding. Het publiek zong uit volle borst mee. Vandaag speel ik Dionysos, god van de levenskracht, maar vermomd als een mens. Roes is een bewerking van een stuk van Euripides. Het bestaat al ongeveer 2500 jaar dus. En het is een bewerking van de Bacchanten. Dus het verhaal van Thebe en van de Thebaanse koning Penthuis. Als jullie me pakken krijgen. Hij loopt te schreeuwen. Dionysos is een god! Dionysos is een god! Dat is een grote leugen! God bestaat niet! En koning Penthuis weigert om de nieuwe leer, dus de Dionysische leer, aan te nemen als staatsgodsdienst, denk ik. En de god komt zelf naar Thebe om zich te wreken, om te bewijzen dat hij god is. We hebben vandaag twee prachtige voorstellingen kunnen zien. En die voorstelling is gemaakt in het kader van Musica Sacra Maastricht 2012. Een festival wat al 30 jaar bestaat. En de voorstelling is eigenlijk een samenwerking van Stichting Musica Sacra Maastricht en Toet Maastricht. En is eigenlijk gebaseerd op de inkom om zo een voorstelling te maken rondom de belevingswereld van studenten. Door middel van het centraal stellen van de cantus. En ja, jullie hebben net gehoord hoe dat allemaal is verweven met een Griekse tragedie. Wat uiteindelijk nou ja, bij de mensen hier volgens mij een hele aangename avond heeft bezorgd. Want er wordt ook wel verwacht van de mensen dat ze ook meedoen. Dus iedereen krijgt een cantusbundeltje mee, net zoals studenten bij een echte cantus, bij een studentencantus. En we worden eigenlijk ook vriendelijk verzocht tijdens de voorstelling om mee te zingen. Cantusliederen is eigenlijk helemaal niks meer gebeurd. De eerste cantusliederen worden ook eigenlijk zo gespeeld zoals ze altijd gespeeld moeten worden. Eigenlijk zo min mogelijk voorbereiding. Mensen krijgen gewoon een muzieklijntje. Muzikanten mochten ook niet oefenen. Koorleden mochten niet oefenen. Op het moment dat hier gespeeld werd, moest het gebeuren. En we keken wel wat er gebeurde. En dan krijg je die beetje rommelige massa. Zoals een cantus hoort te zijn. Natuurlijk zijn er uitzonderingen. Vooral het Ruiterslied, wat echt een ontzettend mooi cantuslied is. Daar had ik zoiets van, dit kan ik niet laten liggen, daar moeten we iets mee gaan doen. En dat heb ik weer naar een meer middeleeuwse setting gezet. Omdat er een soort dode mars ritme onder kan. Omdat Penthuis eigenlijk ook zijn dood tegemoet gaat. Waar het nummer ook eigenlijk over gaat op het einde van je studententijd.